Zo, beste kijkers, we zijn vandaag de active tracking mode van de DJI Mini 3 Pro aan het testen. Onze subject is hier op een fiets en het doel is om die drone main subject te laten achtervolgen. Check it. En hier zie je hoe die drone onze subject achtervolgt. Het maakt niet uit als hij een scherpe bocht maakt. Het maakt niet uit als hij onder kabels rijdt. Die drone herkent zijn omgeving omdat hij sensoren heeft. Deze drone is de DJI Mini 3 Pro. Het verschil met die normale Mini 3 is dat deze drone sensoren heeft. Ze noemen het obstacle avoiding sensors. Zie je? Hij heeft net iets gedetecteerd en dan geeft hij je gelijk een melding van hey, je bent te dichtbij. Maar deze sensoren zijn reliable, dus het maakt niet uit. Hij gaat niet boksen. Rego na oso even, bakassi. Ja, hij gaat nu naast dat huis fietsen. Daar zie je mij aan het filmen. De drone gaat gewoon verder. Ja, en dat was het. Als je plannen hebt om een drone aan te schaffen, zou ik je aanraden om die DJI Mini 3 Pro aan te schaffen. De prijs varieert tussen de, als ik het goed heb, $1100 en de $1500 tot naar Suriname. Dus als je het budget daarvoor hebt, zou ik je aanraden om het te kopen. See you next time.